Nat, natter, natst. De gevolgen van de overvloedige regen zijn bijna nergens zo goed zichtbaar als in de Kennemerduinen. Onherkenbaar is het gedeelte tussen de strandafgang Parnassia en Bloemendaal waar nieuwe meertjes zijn ontstaan. Voor de natuur is het vele water geen enkel probleem. Het is bestand tegen extremen. Sterker, het gedijt bij nattigheid. Vogels, planten, de natuur heeft hier echt alleen maar voordeel bij. Toch dreigen er gevaren. En die veroorzaken we zelf. Door het vele water kiezen wandelaars en fietsers soms hun eigen weg. Zeker in het broedseizoen betekent dat een bedreiging voor vooral vogels. We hebben grondbroeders die op de grond broeden. Nou, die worden verstoord. We hebben ook vogels die in struiken broeden. Die vaak hetzelfde plekje weer opzoeken. Maar ja, die komen terug van een lange reis. Bijvoorbeeld de nachtegaal die in struiken broedt. Die gaat weer op zijn vaste plekje zitten. Maar ja, opeens lopen daar nu allemaal mensen langs. Die nachtegaal vindt dat niet meer leuk. Vertrekt. Krijgt geen jongen meer groot. Ik wilde geen natte kleding ophalen, dus vandaar dat ik ernaast loop. Had u het verwacht dat er zoveel nattigheid ligt? Nee, helemaal niet. Want we zijn onderweg nog meer grote plassen tegengekomen. En we werden zelfs getild door hardlopers die er ook aankwamen. Die liepen dwars door het water en die zeiden, wil je even op brug zitten? Nou, hebben we gedaan. Dus zo zijn we hier gekomen. Had je het bord niet gezien? Jawel. Maar, hoe noem je dat? Stiekem, hè. En ik denk dat past wel, maar hier ga ik ook niet doorheen. Ja, het is een verbodsport. Ja, hè? Dat begrijp ik. Ja. Maar het is ook je hebt je rijbewijs toch? Dat is wel waar. Graag terug. Ja, nee, dat mag. Nee, maar dit is. Ja, daar ligt een taak voor ons. En we gaan vooral met mensen in gesprek om te zeggen: hey joh, hier kan het niet. Ga zo fietsen of neem dat pad. The dunes are very wet. Okay. So you have to turn around here. Okay. And go back to Parnassia. Okay. En op onze website hebben we ook een fietsroute gezet die wel kan. Een beetje rekening houden dus met de omstandigheden is de hartekreet van boswachter Oosterom. Zodat we ook in de toekomst van deze natuur kunnen genieten. We moeten ons wel een beetje aanpassen. Vooral om al die broedvogels, maar ook jonge dieren die voor hun nageslacht gaan zorgen, toch een kans te geven. We zijn hier maar op bezoek.